de zelfkant in nacht en nevel. Ganz in het westen van het land, grens aan Holland, het zelfkant land. Daar woont de volkskus niet rood, maar zwart. Calvrie ligt hun vet op het hart. De heren in Bonn, op dat groot kantoor, wisten vroeger niet hoe de zelfkant was. Maar wie de zelfkant 1949 bij Holland kwam, en daarvan in de Zeitung in die grote plan, dat is in die grote artikel stond, worden ze gewaar, oder hebben ze ervaren hoe de zelfkant was. Het waren de camp en rechtop stond het haar. Er wordt hard en haar naar Holland geschreven. Hoe ze toch als arm zelfkant gebleven. In 1963 was het gelukt. De zelfkant komen weer terug. De geldman in Duitsland opeens. De zelfkant ligt hier aan de Hollische grens. In nacht en nevel stonden ze allemaal gereed. Ze wisten beter als de zelfkanter bescheid. De zelfkanter hebben ze wies gemaakt. Voor koffer wordt eer van de zaal geraakt. De geldman holde voor miljoenen uit de zelfkant, maar ook kofferbonnen. Aan de kwelle saß de knabe. De Haneman, is waarschijnlijk bekend, was goed bescheid. Oren op bis aan de navel. Wie dat bij rijke lui zo geht. En de weerhaan stond scherp bij ieder toren in de nacht en nevel op de klok te loeren. Klokslag 12. Kom leven in de kolon. Het woord in de slag van de zelfkant bis Bonn. Nu is ja weer alles in het lood. De zelfkant is weer goed Duits brood. Daar is van ouds her menige boek. Ze slaan zich gauw boerenkost in de boek. Wat de ouders hun hebben geleerd, denken de meesten is niet verkeerd. Celery, bonen, look en moeren, dat is gezond kost voor de boeren. In een remmel spek en een ei erop geslagen, ja, dat kon de lui toch nog verdragen. Lui houdt daarbij uw spraak in ere en dan dat ook te kennen leren.